Waar is ze toch gebleven? Mevrouw T. had naden in haar huid. Eerst dacht ze dat het plooien waren, zeg greppels, van de tijd. Daar zag ze geen liefde in, de leegte van haar geest. Dus probeerde ze te vullen de vele kloven in haar lijf. Bang dat ze was erin te verdwijnen. Ze liet zich spuiten met epoxy, alsof dat verlichting bracht. Even bleef het plakken, een masker van plezier. Niets dat haar kon dempen. De put zo veel te diep. Verdronken is ze op een regenachtige nacht. Haar stem echoend via de kaai naar boven. Nooit had ze gedacht te sterven in haar eigen diepe lijnen, rimpels, golven, een woeste zee.